De MFK is ontevreden over de coalitie. Vooral het gedrag van 2 parlementariërs van de PNP, Sheldry Ossepa en Gwendol Marcelina, is in het verkeerde keelgat gestoken van de MFK. Die hielden gisteren een spoedoverleg met alle kopstukken van de partij bij restaurant Lam Yeng. Gisteren stemden Marcelina en Ossepa voor een motie tegen de coalitie en dat is bij PISAS en andere kopstukken van de MFK niet goed gevallen. Ze willen vandaag om tafel met de PNP om dit te bespreken. De onderhandelingen tussen Refineria di Curaçao en de Curaçao Petroleum Refinery, CPR, zijn stopgezet. Dat is een gevolg van de aangifte die is gedaan door de Centrale Bank van Curaçao en Sint Maarten over mogelijke vervalsingen die op tafel zijn gekomen tijdens het onderhandelingstraject. Minister-president Gilmar Pik-Pisas zei gisteren in het parlement dat de aangifte de reden is van het feit dat de onderhandelingen nu zijn stopgezet. We moeten zoeken naar alternatieven, aldus Pisas. Tegelijkertijd zei hij dat als de zaak rond de mogelijke vervalsing is opgelost, er wellicht weer verder gesproken kan worden. Er is in de afgelopen jaren heel veel onderhandeld over de overname van de raffinaderij. En dat heeft veel geld gekost, in totaal 40 miljoen gulden. Dat zei minister-president Gilmar Pik-Pisas. Maar ondanks al dat geld is de raffinaderij nog steeds dicht. Hij benadrukte dat het voor de Curaçaose economie noodzakelijk is dat de raffinaderij weer gaat draaien. Maar tegelijkertijd betreurde hij dat er zoveel geld is uitgegeven. Tijdens carnaval 2014 stortte een deel van een muur in Vichy. Mensen die daarbij aanwezig waren raakten gewond en 1 vrouw, mevrouw Virginie Rosalina, zit sinds die tijd in een rolstoel. Ze heeft een schadevergoeding geëist aan de regering. De overheid heeft nu bepaald dat Virginie Rosalina een voorschot krijgt. Het is nog onduidelijk of ze haar schadevergoeding van 2 miljoen gulden daadwerkelijk krijgt. Daarvoor moeten de advocaten binnenkort om tafel zitten, aldus de rechter. Na Colectra, nós toma tempo para servir ora com mais da comunibo. Llama no centro de cliente na telefone 0800 035 de jaluna para viernes voor die setor de mente te com setor de noite para turno serviço nan of patrão cita. Se você traz cita para já sabra, também por hora. Por escolher para trabalhar, riba aqualectra.com e aproveitar a mesura, põe o documento na cerca para visita cerca nós vai mais fácil. Sim, a Colectra su centro de cliente wordt klaar para servir na momento que você comini abo. Vakbond APVO heeft een brief gestuurd naar minister Hato van Justitie over de situatie bij de brandweer. Volgens de vakbond zijn er akkoorden gesloten met de minister, maar houdt de minister zich daar niet aan. Het gaat onder meer om de betaling van overwerk aan de brandweerlieden. Volgens de APVO moet er snel met de minister om tafel worden gezeten, omdat er onvrede heerst binnen het brandweerkorps. Een inmiddels 45-jarige man is gisteren veroordeeld voor een overval die hij 11 jaar geleden in Rotterdam heeft gepleegd. Een Surinaamse man met wie hij de overval pleegde is in Nederland veroordeeld tot 4 jaar cel. Maar de Curaçaose man wist jarenlang uit handen van de politie te blijven. Uiteindelijk kon hij worden opgepakt en hij is nu veroordeeld tot 3 jaar gevangenisstraf. Voor het begin van de carnavalsperiode heeft politie en justitie aangegeven streng te zullen optreden tegen iedereen die zich niet aan de regels houdt. Afgelopen zondag was het kindercarnaval en daarbij zijn 2 aanhoudingen verricht. 1 man is in Otterban opgepakt omdat hij door te veel drankgebruik volledig de weg kwijt was. Een andere man is in Santa Helena aangehouden omdat hij zich niet hield aan de aanwijzingen die de politie gaf. Voor de rest is kindercarnaval zonder grote incidenten verlopen, aldus de politie. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Extra Journaal, vers van de pers.